zijn die bananen. Bananen. Waar zijn die bananen? Bananen. Waar zijn die bananen? Bananen. Waar zijn die bananen? Bananen. We gaan springen. Ja, allemaal, van harte welkom. Ik ga hier direct de micro doorgeven aan de jonge dame hier naast mij, die nog geweldig goed aan het uitleggen is. Goedenavond iedereen. De Beverkus, Rosita. Het is al een prachtig bal met heel veel mensen. Ik ga me even voorstellen. Ik ben Kiana. Ik sta mijn kandidaat voor Junior Prinses van het Vlaams West 2023. Het gaat door op 4 december in zaal De Klavers in Belzele. Ik wens Gioia een sportieve strijd. En ik sluit af met een 3-maal alaaf, alaaf, alaaf. Goedenavond allemaal. Beverkes, Rosita, dankjewel voor de uitnodiging. We hebben ons best gedaan om aanwezig te zijn. En zoals papa al zei, door jullie vriendschap en jullie steun dat wij heel het jaar al ervoor hadden door de vriendschap, en wel merci. Goedenavond allemaal nogmaals. Mijn naam is Gioia Amendola. Ik stel mij kandidaat als junior prinses voor het Vlaams Gewest. Mijn verkiezing gaat door op 4 december in Sporthal De Klaver. Kiana, zoals jij ook al zei, ik wens u ook heel veel sterkte toe. Ik hoop dat ik jullie daar allemaal mag verwelkomen, en bij deze moet ik ook gaan zeggen eigenlijk dat het met een stemming is, dus dat de beste mogen winnen. Maar voor ik afsluit met een drievoudig alaaf, papa zit zo met zijn, hoofd in de wolken dat hij zelf zijn eigen overwinningsbal is vergeten. Dus daar nodig ik in zijn plaats nu even jullie allemaal uit op 3 december, en verder sluit ik af met een drievoudig alaaf, alaaf, alaaf. Goedenavond allemaal. Merci voor de uitnodiging. Ik ben Chantal van CB De Molenslepkes uit Diepenbeek. Ik stel mijn kandidaat Prinses Vlaams Gewest. De verkiezing gaat door op 18 december in zaal De Hornik in Assen-Zelk. En ik sluit af met een drievoudig alaaf, alaaf, alaaf. Dat kan ik niet beter, ja. Goedenavond, ik ga me even voorstellen. Bij Robbie. Van Droomlak Leef. Hey! Hey! Ja, dat is een jongens hier. Ik ben kandidaat Vlaams Gewest. Mijn verkiezing die gaat door, dus 18 december in Zelden Hornik, de Assen-Zelk. Rosita, Gerard, merci dat we hier mogen zijn. Ja, de vriendschapbal van toen we prins nog waren in Limburg. Dus ik sluit hier af met een drievoudig alaaf, alaaf, alaaf. Goedenavond allemaal, Rosita, Gerard, bedankt voor de uitnodiging. Mag ik mij even voorstellen, ik ben Merel en ik stel mij kandidaat voor Junior Prinses Vlaams-Brabant 2023. Mijn verkiezing gaat door op 29 januari 2023 in de zaal Wimsele De Helle. Ik sluit af met een drievoudig alaaf, alaaf, alaaf. Goedenavond iedereen, Rosita, Gerard, merci voor de uitnodiging. Ik stel mijn kandidaat als prins van de Waalse Rapers. Onze verkiezing gaat door volgende week zondag in Zal ons Vermaak, Baatschots 25. En ik sluit af met een drievoudig alaaf, alaaf, alaaf. Hallo Lumico, ik ben Jinte voor kandidaten voor mini-prinsessen. Ik sluit af, alaaf, alaaf. Goedenavond iedereen. Ik ben Jasper en ik stel me kandidaat jeugdprins van de Vrolijke Zeepaardjes. Mijn aanstelling gaat door op 20 januari 2023 in Sint-Amans. Ik sluit af met een drievoudig alaaf, alaaf, alaaf.
Goedenavond iedereen, ik ben Karel, beter gekend als Charles. Ik stem me voor de tweede maal prins van CV de Voddenbollen. Mijn verkiezing gaat door op 13 januari in de zaal Koerke. Ik zat af van 3 maal alaaf, alaaf, alaaf. Goedenavond iedereen, ik ben Christelle, ik ben kandidaat Prinses Pekker 2023. Onze verkiezing gaat door op 10 februari in het Wit Paard de Blankenbergen. En excuseer mijn medekandidaat die vandaag hier niet aanwezig kon zijn. En ik sluit af met de drievoudige alaaf, alaaf, alaaf. Goedenavond iedereen, mijn naam is Jurgen. Ik ben kandidaat senior, we zijn niet zeggen, maar ja. Ik ben ook al 50 voor West-Vlaanderen. Onze verkiezing gaat door op 12 november in zaal de Boshalm in Torhout. Spijtig of juist goed voor mij, er zijn niet veel kaarten meer bij mij. Dus ik heb er nog een stuk of 20, wie dat er nog eentje wilt. Mijn team zit daar. Ik zou graag een applausje willen voor mijn team alsjeblieft. En zeker niet te vergeten, want beste vrienden, denk eraan, ik ben van zo'n groot al carnaval. Ik kom van Aalst, ik ben geboren in Aalst. Ik heb altijd meegedaan in Aalst, 18 jaar. Oeh, ik weet het, maar ik heb mijn grenzen verlegd. Ik ben naar West-Vlaanderen gaan wonen. Voilà, dus ik spreek hier West-Vlaams, ik verstand mijn ondertiteling. Maar beste vrienden, het is nu mijn tweede weekend dat ik campagne voer. En overal waar ik kom, zeggen de mensen tegen mij, carnaval is niet meer als vroeger. Daarom, Eddy, bedankt voor mijn liedje te schrijven. En als je eens goed hoort, beste vrienden, je moet eens goed naar de tekst luisteren, dan weten dat er wel nog vriendschap is. In de carnaval. Carnaval is de vriendschap. Ieder weekend weer naar carnaval. Jurgen gaat van oost naar west om te gaan feesten. Zingen, dansen, het wordt een festival. En kom maar, waar zijn die handjes? Hop. Hij gaat door tot 's morgens vroeg, feest als de gaat er tegenaan, tot de zon weer op zal gaan. Carnaval is vriendschap, vreugde en plezier. Prinsen en prinsessen gaan weer allen aan de stier. Iedereen wordt vrienden, ik sta hier als kandidaat. Voor de Vlaanderen ben ik helemaal paraat. Samen gaan we door het hele land. Maken lol en drinken bier, weg zijn de zorgen. Ruzie zetten wij graag aan de kant. Nee, geen gaat of nijd, we denken niet aan morgen. Ik ga stevig tegenaan, tot de zon weer op zal gaan. En klaar, wat heb je handjes? Hey! Carnaval is vriendschap, vreugde en plezier. Prinsen en prinsessen gaan weer allen aan de schier. Iedereen wordt vrienden, ik sta hier als kandidaat. Voor de Vlaanderen ben ik helemaal paraat. Hoe was het? En als het soms dan toch nog even tegenzit, dan blijf ik positief en bouw een heel groot feestje. En kom maar, samen, naar de West-Vriendschap. Carnaval is vriendschap, vreugde en plezier. Prinsen en prinsessen gaan weer allen aan de schier. Iedereen wordt vriendschap.
vinden. Ik sta hier als kandidaat. Voor de Vlaanderen ben ik helemaal paraat. Nog een bal. Voor de Vlaanderen ben ik helemaal paraat. Alsjeblieft, dank u wel, dank u. Bevenquist. Eerst maar vooral bedankt voor de uitnodiging, het was al zeker een slagbal. Ik ben Lorenzo, ik stel me voor de tweede keer kandidaat voor Hoogstakker. De verkiezing gaat door op 16 december in de zaal Nova, Sint-Bernadette-straat nummer 132 in Gent. Ik hoor natuurlijk op massaal op jullie steun en ik zet af mijn driver, Alaaf, Alaaf, Alaaf. Hallo iedereen, ik ben Jenti. Ook wel genoemd als Krikske, ik sta mijn kandidaat voor Prinses Oost-Vlaanderen 2023 van het NKCN. Beverkes, bedankt voor de uitnodiging. Het is een zeker geslaagd bal. Mijn verkiezing gaat ook door 27 januari in OC Velzeke in Zottegem. En ik sluit af met een driemaal Alaaf, Alaaf, Alaaf. Goedenavond iedereen. Rosita en Gerard, proficiat met jullie bal. Het is zeer geslaagd. Mijn naam is Jessica. Ik kom uit de groep Orde van Keizer Joël en Carnaval Kampenaat. Ik stel mijn kandidaat als Nationale Prinses van België 2023. Dit gaat door op 20 januari 2023 in Flemmal. Ik hoop op jullie steun en ik sluit af met een drievoudig Alaaf, Alaaf, Alaaf. En ik ga nog een campagne liedje zien. Laat ons nu feesten, elkaar snel vergeven. Rijk elkaar de hand, zo is het plezant. Vriendschap is het kostbaars, mogen we niet vergeten. Dit lied heeft een boodschap van groot belang. Ben kandidaat, prinses van België. En streef naar wat vrede in ons carnaval. Laten we samen er een groot feest van maken. Zoals met Peter altijd was. Laten we vieren. Het leven is te kort. Laten we dansen tot de morgen stond. Laten we vieren. Het leven is te kort. Laten we dansen tot de morgen stond. La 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 carnaval. La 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 carnaval. La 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 carnaval. La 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 carnaval. De beste leerschool was met mijn mama, alsof daar mee door heel het land. Zij regeerde in 2012, nu 11 jaar later sta ik als kandidaat. Ook mijn oma en tante droegen de macht. Je ziet carnaval, zit in ons bloed. Het stroomt door ons aders, ermee geboren. Een carnavalshart gaat nooit verloren. La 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 carnaval. La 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 carnaval. La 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 carnaval. La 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 carnaval. Ik hoop dat jullie steunen en ik sluit af met een drievoudig Alaaf, Alaaf, Alaaf. Goedenavond iedereen. Brigitta, Gerard, prachtige bal. Je weet, hij legt heel in mijn hart. Ik kijk vrij uit naar Gerard en eigenlijk naar al de mensen die allemaal bereikt zijn. Ik hoop dat jullie allemaal mogen verwelkomen op 17 december in Leffingen. Dat is diep in de West-Vlaanderen. Ik doe ook de moeite voor heel België rond te gaan. Dus ik hoop dat je er allemaal zit voor mij te steunen. En ik sluit af met een driebalde Alaaf, Alaaf, Alaaf. Zeg Kiwi, wacht even, je moet de micro houden. Wij hebben u ooit gezegd, ik en Gerard, dat we bij u een liedje gingen hebben. En vandaag is ook een dag, want ik weet dat jij dat liedje heel mooi kunt zingen. Ze verstaan me niet, maar dat was wel niet. Gerard. Kom Gerard, kom er maar bij. Hola. Kom maar achter. Vroeg op laat, een goede vrienden, beste maat. Heb ze nodig in het goede en het kwaad. Want de weg
bespaard, is ons weer al aangenaam. Er wordt gevallen en meteen weer opgestaan. Ik heb vrienden voor het leven, gesteund door iedereen. Wat een vriend aan mij kan geven, is geld niet aan de steen. Je hebt vrienden, wat een beetje van lachen. Ik was door je de tijd aan voorheen. Op een vriend die de pijn kan verzachten, als je leven niet meer weet. Zonder woorden, maak je snel. Deze vriend vergeet me wel. Voor vertrouwen is het enige wat wel. Zelfs een blik zegt genoeg voor die echte vriendengroep. Er wordt gelachen met z'n allen in de kroeg. Ik heb vrienden voor het leven, gesteund door lief en leed. Want een vriend aan mij kan geven, is geld niet aan de steen. Je hebt vrienden waarmee je kan lachen en waardoor je de tijd snel verdient. Op een vriend die je pijn kan verzachten als je beter niet meer weet. Allee, heel gezellig! Ja, we zijn een beetje te laat, maar zal ik hier toch maar een keer mijn zegsken doen. Ik ben dus Jonas. Ik ben dus nog altijd prins door de corona-omstandigheden. Maar ik sta me dus voor een derde keer, dus keizer, kandidaat, voor prins Bakkes van de gemeente Sint-Lief in Zoutem. Mijn verkiezing gaat door op 3 december. En ja, wat is er? Hallo allemaal, ik ben Lovely en ik ben mijn stem een beetje kwijt. Ik stel mijn kandidaat prinses voor leden. Ik heb mijn lid nog niet, want het is nog maar heel recent. Dus en allemaal welkom op 14 januari in Leden op mijn verkiezing. Dank u wel. Zo goeie hebben wij nog niet gehad. Ja, mogen wij aftreden van alle kandidaten. En ik bevraag aan TCV, als TCV klaar is, mogen zij hier achterin treden. Wees gewaarschuwd, de rijden staat nog op.